Ik vond in de gang dit briefje en nu zie ik jou hier zitten in de jeugdhoek. Maar zo kunnen de kinderen je toch helemaal niet zien? Weet je, toen ik vorige week een boek zocht in de bibliotheek, zag ik dat hier allemaal vriendjes waren. Het is zo eenzaam in de gang. Maar hoe kom je dan ineens hier? Er kwam een meneer in de bibliotheek en die ging de ramen zemen. Dus ik maakte een praatje met hem en hij heeft de stoel voor mij in de bibliotheek neergezet. Ik begrijp wel dat het stil is daar. Weet je wat we zullen afspreken? Als het donker wordt en de kinderen op bed liggen, dan mag je gezellig hier zitten. En welk boek heb je uitgekozen? Kijk, een huis voor Harry. Maar dat is leuk. Dat boek gaat over mij. Zal ik je voorlezen? Ja, dat vind ik wel een goed idee. Oké, dan ga ik het proberen. Ik kan het nog niet zo goed hoor, maar misschien gaat het wel lukken. Zo goed lezen. Ik zit er nog maar in groep 3. Ik heb het net geleerd en lezen is heel erg moeilijk. Zullen we dan maar aan de mevrouw vragen van de bibliotheek of die wil voorlezen? Want die kan dat wel. Oké. Zullen we tikkertje spelen? Vraagt Vera. Harry heeft nog nooit buiten gespeeld. Hij ziet veel liever binnen. Maar tikkertje spelen lijkt hem heel erg leuk. Ik ga je vangen, Vera. Uren later heeft hij Vera nog niet te pakken. Ze is veel te snel. Vera, roept Harry, ik wil terug naar... Vera? Vera? Vera is verdwenen en Harry is verdwaald. Hij wil terug naar huis, nu. Hij rent van links naar rechts, kriskras door de stad, tot hij er duizelig van wordt. Ik ben mijn huis kwijt, denkt Harry, voor altijd. Harry kijkt om zich heen. Hij ziet andere huizen, kleine huizen, hoge huizen, lage huizen. Er zijn zoveel huizen. Harry vindt ook een klein huis. Een hoog huis, een laag huis. Hij ziet zelfs een stevig huis, maar daar woont al iemand. En tenslotte vindt Harry een rijtjeshuis. Het is er vuil en vies en het stinkt er naar rotte vis. Harry mist zijn warme thuis. Hallo daar, zegt de buurvrouw. Waar kom jij vandaan? Ik ben verdwaald, snikt Harry. Ik kan mijn huis niet meer vinden. Ik speelde tikkertje met Vera en toen raakte ik de weg kwijt. Alleen Vera weet waar ik woon. Zo, zo, zegt de buurvrouw. Vera? Maar die ken ik, lacht ze. De hele straat kent haar. Ze spelen vaak met Vera in het park. Harry is nog nooit in het park geweest. Het is er prachtig. En Vera, die is er ook. Ze wil een weertikkertje spelen, maar ze is veel te snel. Vera, roept Harry, ik moet nu echt naar huis. En morgen kom ik weer buiten spelen. En vond jij het een mooi verhaal, Beer? Ja, prachtig. Dank je wel, hoor.